Nog 49 nachtjes sliepen om de kriesdagen. Dan is het alweer zover. De meesten ben er maar betierd bij, zei Nick Sepma van de krieswinkel in Kalmersweg. Ja, de meesten die kerst wel merken, ze zijn bot ontzieken. Dat kan ik al even bezien wat meesten willen. Protte vragen aan de meesten om bepaalde soorten verlochting, wat net wel standaard is, wat ik misschien wel even ken. De meesten zijn er echt op tiert bij. Ze willen op tiert de gezelligheid waar ik naar huis haal, ik vanwege de corona natuurlijk. Ja, dat kan ik echt merken. De meesten toch de gezelligheid proberen in huis te krijgen. Ek Gosse Jilderda uit Dokkum is er elk jaar betierd bij. Hier had hij zijn redenen voor. Omdat ik alleen ben en dan had wat meer gezelligheid om die heen met de jochies. Het valt op. Ja, heel makkelijk. Het valt heel bot op. En dat is wel mooi. En straks als die poppen er al hierbij staan, nou, dan is het mooi dat je van mijn baan. De klanten van de krieswinkel binnen net naar standaard gwot op ziek. Aparte producten. Ik ga natuurlijk een standaard spul. Maar een bepaalde 3D-effecten, vuurwerkeffecten, kriesbjemkes waarom de vlaggenmast. Wat oorzaak. De standaard dingen ringen we wel terug, maar echte aparte dingen, aparte vragen, ja, dan komen ze toch echt wel heel vaak bij mij uit. Gosse had een soort gwot in huis, maar dags springt er één ding uit. Nou, dat mag nog komen. Ik vind die poppen altijd mooi om die daar te zetten. En ik ben heel groot, ik krijg nog direct een kriesman. Eigenlijk mag ik het net zeggen, maar ik doe het nog wel. Die wil 3,5 meter. Die komt uit Duitsland bij. Die heb ik uit Duitsland opschaddelen. Alleen, er zit net een goede stekker bij. En dan gaan we zelf een stekker maken, want die stekker, daar zitten al die blokjes in. En dan gaan we in je stekker het blokje uithalen. En dan past er al. En we dachten, nou, dat motorke kent nooit wel, maar ja, die het wel, die helemaal klaar. Dus die komt in een doezer uit, daar komt het tot een dag om die hechten.